Als ik weer omzag op de dag van juur, dan kan ik ze op een nij te hege temperaturen, buien, buikers, maar het wie wel rustiger als de aanroende dagen. Joen en vannacht, ik nog altijd een aantal buien of buikers in het kustenwaardgebied, misschien wel met hagel op tonger, verder ik opklarings en op het verste loon 1 of 2 graden in de plus. Op de Heiloon zijn 4 of 5 graden, maar dat zit hem in de windrichting noordwest-west en die wind is matig en vrij krachtig. Zetten we terug naar het waar van morgen, dan is dat wel een positieve dag. De zinnen er redelijk bij, ik word bewolking, het blijft droog en een temperatuur om het bij de 6 of de 7 graden heen. Natuurlijk nog altijd nog aan de hege kant van deze tijd van het jaar. En de wind die zal zwak of matig wezen en die komt wat meer uit het westen naar het zuidwesten waaien. Dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht, dan wordt het weer hier en daar bewolkt en let er in de nacht al eens even wat rein. En dan terug naar het vooruitzicht. Woensdag en Tonsdag 2 dagen met betiden rein of lichte rein. Ik wil eens even een droge periode. Op Woensdag valt wat meer rein als op Tonsdag. En de temperatuur op Woensdag 4 graden en op Tonsdag zijn 7 graden. Ja, en de wind, nou uit zuidelijke richting naar het zuidwest. En vrijdag lijkt het dan weer een droge dag te worden, maar de zinnen erbij en bewolking en een dag met een temperatuur om het bij de 7 graden heen, 6 of 7 graden. Nee mensen, dan is de winter nog altijd 4 voort. Het is nog net echt koud in Europa. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.